Beste broeders en zusters, vandaag is dinsdag 18 januari. De Heer kijkt naar ons hart. Hij kiest ons om dichter bij Hem te zijn, om in dienst te zijn voor Hem en voor de anderen, om beter te leven in deze wereld. Het is het thema van vandaag, van de liturgie van vandaag. En we lezen verder het boek van leven van de gemeenschap Zaden van het woord. Vandaag lezen we nummer 30 tot 35. Nummer 30. De heilige Catharina van Siena. Het geloof in de actie van de heilige Catharina van Siena, een leuke vrouw van de derde Dominicaanse orde, daagt de gemeenschap uit die zich aan haar toevertrouwt als kerklerares in de prediking van het woord en om steeds meer te groeien in de liefde voor de kerk. De gemeenschap vertrouwt zich vooral aan haar toe voor de evangelisatiemissies met jongeren in scholen en parochies. Zij heeft de troepen van de evangelisatie kunnen oprichten. 31. De heilige Catharina van Jezus van Avila. De heiligen van de Karmel zijn voor de gemeenschap een school en geestelijk maatstaf. Ze leren ons de onafscheidelijke band tussen armoede, nederigheid en gebed. Ze leren ons de eigenschappen van Christus in zijn aardse leven te volgen en na te bootsen en helpen ons zijn heilige menselijkheid te beschouwen als de gids en de inspiratie voor ons gebed. Het gebed is, naar mijn mening, een intieme zaak van vriendschap, waar wij ons vaak alleen onderhouden met deze God, van wie wij weten dat wij geliefd zijn. Ik was even trouw aan deze gebedspraktijk als het maken van het kruisteken voordat ik in slaap viel, zegt heilige Teresa van Avila. Maarten Kerkelares, de gemeenschap vertrouwt zichzelf toe aan de heilige Teresa om wijsheid en heiligheid te ontvangen in de school van de Karmel, voor de leiding en de groei van de zielen die de Heer ons toevertrouwt. Als stichteres van gemeenschappen en lerares van het innerlijke leven vertrouwen wij haar voorspraak toe, onze fundamenten en ons gebedsleven, de ontwikkeling van ons engagement, onze strijd en spirituele vooruitgang. Nummer 32. De heilige Teresa van het kind Jezus. Als dochter van de grote heilige Theresia en van de heilige Johannes van het Kruis vertegenwoordigt de kleine Theresia voor onze gemeenschap de wijsheid van de kennis van de liefde, geopenbaard aan de kleine, maar met de grootheid en de diepgang van het leven van eenheid met God. Door haar levensgetuigenis, haar verlichting in de donkere nachten van haar gewijde leven, sinds haar kindertijd, geeft de gemeenschap zich over aan haar voorspraak om de genade van kinderlijk overgave, het gevoel van overgave en opoffering te verkrijgen. 33. De heilige moeder Teresa van Calcutta. Als apostel van de armsten der armen in onze tijd toont zij ons de weg van de ware zelfgave aan de meest achtergestelden. Ondanks haar lange omzwervingen door de dood en de nacht, houdt zij niet op om zonder maat te houden van de liefde om het leven van Jezus te geven. De gemeenschap vertrouwt op haar voorspraak om in haar schoot een authentiek missionair geest te bewaren. Een geest van zelfverloochening, van waarachtig medeleven met de armen
en in een geloof dat sterker is dan alle angsten. 34. Marthe Robin, pionier en profeet van de stichteres van de nieuwe gemeenschappen in Frankrijk, midden de 20e eeuw. In de foyer de Charité, de Château Neuf de Galeur, de eerste door Marthe gestichte foyer, werd de naam van de eerste Franse gemeenschap, woord van leven, ontvangen. Ook al was zij een plattelandsvrouw, een zeer eenvoudige levenvrouw, toch was zij ook een groot mystica, sterk verenigd met Jezus in zijn lijden. Zij begeleidt ons in het aanbrengen van het offer van ons volk, zowel in de Eucharistieviering als in het dagelijks leven. Mogen haar voorbeeld en voorspraak de genade krijgen voor onze gemeenschap, om profeets levens echt en mystiek te blijven. 35. Patroonheiligen van de plaatsen waar de gemeenschap gevestigd is. Laat ons ontmoeten, zij die ons zijn voorgegaan en de plaatsen waar wij wonen hebben geheiligd. Laten wij mediteren over hun leven, hun geschriften en hun hulp vragen, in het bijzonder voor de goede getuigenis van onze gemeenschap, in het land dat zij hebben gekend en waar de gemeenschap is gevestigd. Dus wij ervaren dat wij om als authentiek christenen te leven in deze wereld, wij hebben de voorspraak van de heiligen nodig. Zij zijn onze vrienden in de hemel. Heb je je ooit afgevraagd wie de heilige is die op een bijzondere manier voor jou voorbeden doet? Wie is deze heilige die in de hemel is en die voor u in het bijzonder bidt? Welk heilige heeft u uitverkoren om voor u te bidden, om u te beschermen? Het is een heel goed vraag om even na te denken en te vragen, wie is deze heilige die mij beschermt, die voor mij bidt en die mij helpt om verder te gaan in het geloof. Dus we gaan verder met de Lectio Divina en de eerste lezing van vandaag is uit het eerste boek Samuel, hoofdstuk 16. In die dagen sprak de Heer tot Samuel: hoe lang zult gij nog treuren over Saul, terwijl ik hem heb verworpen, en hij geen koning meer zal zijn over Israël? Vul een hoorn met olie. Ik zend u naar Isaïe de Bethlehemiet, want een van zijn zonen heb ik voor het koningschap bestemd. Maar Samuel zei: hoe kan ik dat doen? Als Saul het hoort, vermoogt hij mij. De Heer antwoordde: gij neemt een kalf mee en zegt dat gij komt om aan de Heer te offeren. Gij moet Isaïe bij het offer uitnodigen, en ik zal u dan wel te kennen geven wat gij doen moet. Degene die ik aanwijs, moet gij zalven. Samuel deed wat de Heer bevolen had. Toen hij in Bethlehem kwam, liepen de oudsten van de stad hem ontsteld tegemoet en vroegen: uw komst betekent toch niets kwaad? Hij antwoordde: niets dan goed. Ik ben gekomen om aan de Heer te offeren. Zorg dat gij heilig zijt en komt dan met mij ten offer. Samuel droeg er zorg voor dat Isaïe en zijn zonen zich heiligden en riep hen bijeen voor het offer. Toen zij aankwamen, viel Samuel blik op
Eliabe en Hedart. Die daar voor de Heer staat, is ongetwijfeld zijn gezalfde. Maar de Heer zei tot Samuel, ga niet af op zijn voorkomen of zijn reizige gestalte. Hem wil ik niet. Want God ziet niet zoals een mens ziet. Een mens kijkt naar het uiterlijk, maar de Heer naar het hart. Toen riep Isaïe Abinadab en stelde hem aan Samuel voor, maar Samuel zei, ook hem heeft de Heer niet uitverkoren. Toen stelde Isaïe Sama voor, maar Samuel zei, ook hem heeft de Heer niet uitverkoren. Zo stelde Isaïe 7 van zijn zonen aan Samuel voor, maar Samuel zei tot Isaïe, geen van hen heeft de Heer uitverkoren. Daarop vroeg hij aan Isaïe, zijn dat al uw jongens? Hij antwoordde, alleen de jongste ontbreekt, die hoedt de schapen. Toen zei Samuel tot Isaïe, laat die dan halen, want wij gaan niet aan tafel voordat hij hier is. Isaïe liet hem dus halen. De jongen was rossig, had mooie ogen en een prettig voorkomen. Nu zei de Heer, hem moet gij zalven, hij is het. Samuel nam dus de hoorn met olie en zalfde David te midden van zijn broers. Sedert die dag was de geest van de Heer vaardig over David. Daarna vertrok Samuel en ging naar Rama. Woord van de Heer. Dus de uitverkiezing van David als koning van Israël toont ons dat God hem niet uitverkoren heeft volgens menselijke criteria of de logica van de mensen, maar hij kijkt naar het hart van de mens. God kijkt naar ons diepste. En dat wil zeggen naar wat in het diepste van ons wezen woont, waarvan zelfs wij geen kennis hebben. God kent ons beter dan onszelf. God kijkt verder dan de schijn. Hij kijkt naar de essentie van de mens. En wanneer hij ons kiest, heeft hij ons de bekwaamheid om op zijn roep te antwoorden. En dat is heel belangrijk. De Heer kiest de kleinste, maar hij maakt de kleinste bekwaam om hem te antwoorden, om hun roep te kunnen leven, zoals hij heeft met David gedaan. De Psalm 89. Eertijds zijt gij aan uw profeet verschenen en hebt gij uw besluit geopenbaard. Een sterke man heb ik de troon geschonken en uitverkorene gekomen uit het volk. Mijn dienaar David heb ik opgezocht en hem gezalfd met mijn gewijde olie, als teken dat mijn hand hem steeds zal steunen en dat mijn arm hem kracht verlenen zal. Mij zal mij aanroepen, hij zijt mijn vader, mijn God, de steenrots van mijn heil. Ik wijs hem aan als eerstgeborene, als hoogste van de koningen der aarde. Dat wij dit gebed tot ons gebed maken. Gij zijt mijn vader, mijn God, de steenrots van mijn heil. Het evangelie is volgens Marcus hoofdstuk 2. Eens ging Jezus op een sabbat door de korenvelden en zijn leerlingen begonnen onder het gaan aren te plukken. De farizeeën zeiden tot hem, waarom doen zij op sabbat iets wat niet geoorloofd is? Hij gaf hun te antwoord. Hebt gij nooit gelezen wat David deed toen hij gebrek had en hij en zijn metgezellen honger kregen? Hoe hij onder de voorpriesters
Abiatar het huis van God binnenging en van de toonbron at die alleen de priesters mogen eten en hoe hij er ook van gaf aan zijn metgezellen. En hij voegde eraan toe. De Sabbat is gemaakt om de mens, maar niet de mens om de Sabbat. De mensenzoon is dus Heer ook van de Sabbat. Woord van de Heer. De Farizeeërs laten zien hun streng manier om de wet na te leven. De streng manier, dat wil zeggen zonder geest, zonder openheid, zonder liefde. Volgens de wet van het Oude Testament is de Sabbat een rustdag. Daarom was het niet toegestaan op die dag te werken, zelfs niet om te genezen of enige handeling te doen, zoals aren te plukken. In zijn antwoord leert Jezus ons dat de mens belangrijker is dan de wet. De wet is gemaakt voor de mens en niet omgekeerd. Voor ons christenen is de Sabbatdag, de zondag is de Sabbatdag. En deze dag is de dag van de verrijzenis van de Heer. Daarom is de belangrijkste dag voor ons christenen. En inderdaad, het is een dag om te rusten in de Heer. Om ons nog meer in gebed te plaatsen, maar ook openen en beschikbaar voor de noden van onze broeders en zusters te blijven. Dus broeders en zusters, laten wij over dit woord mediteren en proberen het in praktijk te brengen. De Sabbat is gemaakt om de mens, maar niet de mens om de Sabbat. De mensenzoon is dus Heer ook van de Sabbat. Met grote vreugde kondigen wij u het volgende compendium van Lectio Divina, zaden van het woord aan. Het heeft als thema de verantwoordelijkheid. Niemand neemt mijn leven af, maar ik geef het uit mijzelf. Dit compendium is prachtig, ook omvat het diepe teksten geschreven door onze stichter. De redactie werkt op volle kracht vooruit. U kunt het nu al bestellen. Na de meditatie van het jaarthema over de vrijheid gaan wij nu over de verantwoordelijkheid mediteren. De verantwoordelijkheid om zichzelf te geven en een nieuwe wereld op te bouwen met alles wat ik ben en met alles wat ik heb.